Heb je hem gezien? Ja. Hij is professor, hij is dokter, hoogleraar, demografie. Ja, Jan Latten. Hij zat bij WNL op zondag. Ja. En deze hoogleraar, schuine streep professor, dokter Latten, die ging even vertellen, want hij is dus expert dan op het gebied van immigratie en integratie en noem het allemaal maar op. Nou, goed. En hij ging even uitleggen hoe het zat. Nou vrienden, ik kan je één ding vertellen. Als je dus gestemd hebt op Wilders vanwege het asielbeleid, hè, zeg maar immigratie en eigenlijk ook op integratie. Dus als je daarop gestemd hebt, hè, dan word je meestal weggezet als zijnde dom rechts. Dan ben je bijna een racist. En dan discrimineer je. En dan heb je eigenlijk gestemd met een onderbuikgevoel. Dat is dan wat ze zeggen. Ja? En wat blijkt nu? Deze meneer Latten, die vertelt gewoon. Ja, ik heb meegeschreven. Ik heb gewoon even meegeschreven met wat hij allemaal heeft verteld. En hij zegt gewoon van, het is gewoon een simpele rekensom. Ja, want er komen gewoon te veel mensen binnen in Nederland. Ja. En we kunnen niet dat hele Nederland daar in het westen, zegt hij, kunnen we niet volproppen. Dat gaat niet. Dat werkt niet zo niet. Nee. Dus hij zegt dan, een gewoon Nederlands gezin doet aan gezinsplanning. En je, waarom doet de overheid niet aan gezinsplanning? Ja, want dan zou je niet al die mensen laten binnenkomen. En 60.000, zegt hij, dat is eigenlijk veel te veel. En daarbij zegt hij, de Turken en de Marokkanen, die blijven in hun eigen cultuur leven. Die integreren niet. Hey, en dan krijg je dus geen samenleving, wat iedereen steeds gezegd heeft. Nee, je krijgt een naastenleving, zoals hij dat noemt. En dat wil zeggen, het schuurt, zegt de professor, het schuurt in Nederland. Ja, en daarom is het, zoals hij dat zegt, politiek zo onrustig in ons landje. Ja, en hij bedoelt daarmee te zeggen, daarom stemmen er zoveel mensen op Wilders en is de PVV zo groot geworden. Dus wat de Nederlanders al die tijd al weten over immigratie en integratie, dat wordt nu gewoon verteld door de wetenschap. De professor legt het keurig uit. Dus vrienden, laat je niks vertellen over racisme en discriminatie en onderbuikgevoelens. Hey, zet het aan de kant. Jullie en ik, wij hebben gewoon gelijk.